Het Limburgse vertaalbureau Elan Languages slaat de handen in elkaar met de krant Le Soir. Enerzijds gaat Elan ervoor zorgen dat Le Soir een iets internationaler karakter krijgt. We gaan ervoor zorgen dat elke lezer van Le Soir 8 minutes Le Soir in het Engels kan lezen. Dus wij vertalen dagelijks 4 artikels van het Frans naar het Engels. Met eFonk Your Language avec Le Soir speelt Elan Languages in op de almaar toenemende behoefte van een nieuwe generatie mensen die hun talen liefst langs digitale weg beschaven. Als je deelneemt aan eFonk Your Language, als je daarvoor geregistreerd bent, dan kan je artikels lezen en bestuderen. Enerzijds heb je synoniemen op de oefeningen, dat wil zeggen, als je de tekst leest, krijg je synoniemen bij moeilijke woorden. Dus je kan in principe de tekst lezen zonder de vertaling erbij. We hebben echter ook wel voor een pagina gezorgd waarop je zowel de Nederlandse als de Franse tekst naast elkaar krijgt. Elan actualiseert zo zijn opleidingspakket en de Franstalige kwaliteitskrant krijgt een internationaal karakter. Made in Limburg TV, het economische magazine op TV Limburg. Elke donderdag na het nieuws.